Partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Welkom terug bij Limburg Vandaag. Tot en met 24 februari is er in Museum Land van Valkenburg een mooie tentoonstelling te zien. Die heeft namelijk alles te maken met Pieke Dassen. Dat is natuurlijk een welbekende acteur, kunstenaar en poppenspeler. Maar waar hij vooral landelijke bekendheid door kreeg, dat is het volgende. Ja. De geitenbreiers in het orkest. De hoofdgeitenbreier is Harry Banning. Ja, en dan hebben we nog zo'n geitenbreier. Dat is Frank Noja. En dan hebben we de grote, verschrikkelijke, gekrulde geitenbreier Henk Westrus. Hey, kom eens hier, Snaak. Dat is Aart Staartjes. En dan hebben we hier nog een klein boefje. Kom eens hier, Jennifer Willems. Ja. Hey, August. Dat is Pieke Dassen. Edwin Rutte. De film van Ome Willem. Joepie, de poepie. Ja, we zoeken natuurlijk een stukje van de film van Ome Willem. Oude tijden herleven, zou ik zeggen. Bij u ook? Of, Ja, het is in de jaren 70, midden jaren 70 is de film van Ome Willem begonnen. En toen zat ik net op de middelbare school. Dus eigenlijk was dat alweer een beetje voorbij. Het is ook nu nog te zien, dus ik weet waar het over gaat. En ja, het is hartstikke leuk voor kinderen. Het blijft populair. Ja. Absoluut. Ja, u bent natuurlijk van het Museum Land van Valkenburg, waar de tentoonstelling is te zien. Maar hoe herinnert u zich Pieke Dassen? Ja, helaas heb ik hem zelf niet gekend. Wat ik van hem weet, dat is wat ik van anderen heb gehoord, wat hij heeft nagelaten. En wat ik erover heb gelezen. En ik ken hem in eerste instantie als een kunstenaar. Hij vond zichzelf ook vooral een kunstenaar eigenlijk. De poppen, daar is hij een beetje ingerold. Toen hij een studie deed aan de kunstacademie. Toen werd gevraagd of hij wilde helpen in het poppentheater. Dat heeft hij gedaan en uiteindelijk is hij daar als het ware ingebleven. Maar het feit dat hij vooral kunstenaar is toch ook in de poppen heel duidelijk te zien. Ja, het zijn echt prachtige poppen die we hier hebben liggen ook. Want hij werkte met allerlei materialen. Hoe ging hij precies te werk? Ja, in het begin, de oudere poppen die zijn echt zoals zo vaak van papier-maché gemaakt. Dit is er eentje uit de jaren 50, De Blinde Herder. Zo, ja. Ook het verhaal Hij is wel nog heel mooi intact gebleven. Hij is heel goed bewaard. Van tijd tot tijd, er is natuurlijk veel mee gespeeld. Maar sinds een aantal decennia ligt hij dus opgeslagen in doos in het depot. En we zijn blij dat we ze nu weer een keer kunnen laten zien. Ja, wat is het verhaal achter die pop? Dit is Ephraim, de blinde herder, die samen met een andere herder op zoek was naar een plek in Bethlehem. En uiteindelijk kwamen ze Jozef en Maria ook tegen. En zij wisten een plek waar ze konden overnachten. Maar Ephraim die moest even uitrusten, die hebben ze achtergelaten. En in die tussentijd is hij overvallen. En ze hebben hem daar achtergelaten. En toen ze naar de hand vonden en het kindje werd geboren, toen kon de blinde herder weer zien. En degene die hun overvallen had, de ene werd blind en de andere moest de andere levenslang verzorgen. Dat is een beetje kort het verhaal. Ja, een mooi verhaal inderdaad. Wat is er zo typerend aan al die poppen van Pieke Dassen? Wat er speciaal aan is. Ja, wat is nou typisch Pieke Dassen? De expressie eigenlijk. En je kunt wel zien in de loop van de tijd, want deze is een stuk later, uit de begin jaren 70. Heel mooi exemplaar. Ja, heel mooi. Hij gebruikte allerlei materialen. Het kan best zijn dat een bal is wat er bovenop zit. En we hebben ook hele mooie poppen die van shampooflessen gemaakt zijn, beschilderd. Hij gebruikte allerlei materialen, kralen, dopjes, noem maar op. Stofjes natuurlijk. En in verschillende tijden verschillende materialen, maar wel allemaal met een hele karakteristieke uitdrukking, zodat er eigenlijk nu ook nog een beetje ze tot leven lijken te komen. Ja. Bij poppenspelen denken mensen natuurlijk vooral aan dat het voor kinderen bedoeld is. Maar bij de poppenspelen van Pieke Dassen was het eigenlijk niet zo, hè? Dus niet alleen maar. Nee, zeker niet alleen maar. Vooral in de jaren 50 en jaren 60. Toen had Pieke Dassen de Pouchinellenkelder in Maastricht. Op de plaats waar het Dinghuis is. En daar had hij zijn poptheater en daar kwamen ook heel veel volwassenen. En ja, je kunt je het eigenlijk nu niet meer voorstellen dat volwassenen daar naartoe gaan. Maar
als je weet dat toen net de bioscoop opkwam... en dat geeft een beetje een beeld dat mensen ook nog niet allemaal televisie hadden... was dat poppentheater toch een plek... een hele andere beleving natuurlijk, hè? Ja, waar dingen ter discussie gesteld konden worden... en parodieën op de lokale politiek of de kerk. Dat gebeurde daar ook. Ja, nou de poppen die hier liggen, die zijn ook bij de tentoonstelling bij u te zien. Is er nog meer? Want hij was ook onder andere schilder en dergelijke. Ja, we hebben ook een stuk of 10 schilderijen van hem. Eigenlijk is hij heeft zijn hele leven gedaan en heeft ook de opleiding daarvoor gevolgd. Maar het poppenspel en ook acteerwerk wat hij heeft gedaan, het heeft zoveel tijd opgeslokt dat hij niet veel heeft kunnen schilderen. Pas vanaf zijn 60ste is hij permanent gaan schilderen. Maar goed, het is ook heel divers wat hij geschilderd heeft. Maar het is wel leuk om dat in combinatie met de poppen te zien. Ja, want wat voor schilderwerk kunnen we van hem verwachten? Hij heeft vooral veel landschappen. Wat wel bijzonder is dat hij ook een schilderij heeft gemaakt van zijn poppen. Of een paar schilderijen. Eén daarvan hangt ook in een museum. Dat hij toch daar een bepaalde band mee had met die poppen. Dat hij ze ook weer als onderwerp van een schilderij heeft gebruikt. Ja. Ja. Nou loopt deze tentoonstelling nog tot en met 24 februari. Maar op 30 december is er ook een speciaal poppenspel, toch? Op 30 december hebben we Piepmuis. Dat is een poppentheater van een Valkenburgse poppenspeelster. En die geeft 2 voorstellingen op 30 december. En mensen kunnen zich daarvoor opgeven bij het museum. Dus dan hebben ze in ieder geval zeker een plaatsje. Het is vooral voor peuters en kleuters. Ja, nou het is absoluut de moeite waard. Ik vind de poppen die hier liggen, hiervoor liggen ook hele mooie, ook herkenbaar natuurlijk van de film van Ome Willem wat we hier zien liggen. Ja. Absoluut de moeite waard om naartoe te gaan. Dank u wel voor dit gesprek. Graag gedaan. En succes nog met de tentoonstelling. Ja, we gaan niet verder met muziek van Marleen Mos en Johnny G, namelijk met het nummer Stille Nacht. Stille Nacht, heilige Nacht, alles ligt eenzaam wacht. Jozef, Maria, ons heilige Paar, wachtete samen de Hebert woord. Het kind te verlossen toe. Het kind te verlossen toe. Geboren ze kunnen
in de kerststemming. En we zien ondertussen bij me komen zitten Marleen Mos en Johnny G. Welkom. Hi. Ziet je ook al echt in de kerststemming? Helemaal. Helemaal? Ja, schoonste tijd van het jaar. Ja, wat betekent de kerst voor u? Vuil, ja, toch de sfeervol, de familie, de warmte, de vriend. Alles eigenlijk een beetje, ja, gewoon vrede. Vooral vrede. Lekker onderheen. Ja, lekker. Ja. En voor u? Ja, het gezellig samen zijn met de familie is wel belangrijk, vind ik, met die dag. Dus Ja. gewoon bij elkaar zien en gezellig eten, drinken. Dat... Ja, dan heb je net een mooie duet voor ons gezongen. Ja. Is het een gelegenheidsduet of tot je dat dukker? Ja, we doen kerstshows in december. Dat doen we samen. En, dit is nu de eerste keer eigenlijk dat we het duet zo hebben opgenomen, toch? Ja, dit gaat nu de eerste keer samen, maar het is eigenlijk een opname. Er was John al sowieso midden in het achterkoor. En ja, nu vonden we eigenlijk in de kerstconcerten wat we de snoep brengen. Maar dat doen we met 3 man. Eentje is helaas niet erbij, maar zangeres Louisa die deed dus ook ondersteunen. Ja. Ja. Maar Johnny deed met mij meerdere duetten en dadelijk ook met Louise. Dus het is een ontzettend mooi kerstprogramma. Ja, we wat kunnen bieden. al het concert precies in? Wat heel de concert in? Nou, het gaat echt een beetje op nummers alleen. Dus nummers samen, maar nummers ook andere. Dus Louisa met mij, Louisa met John, Veer met z'n drieën. Ja, en dan toch van Limburgs tot heel de mooiste kerstliedjes die wat ons wel eigenlijk een beetje heert. Ja, en wanneer kunnen we dat dan gewoon beluisteren? Och, er mag zoveel halve op bloeien. De hele maand december zijn we onderweg. Het is kansvol. En ik weet het even niet, de exacte datum niet. Maar we beginnen in ieder geval al heel erg vroeg. Ze kunnen het in elk geval op de site vinden, denk ik. Op de site en op uiteraard Facebook. Er staat iedere dag alles gereset wat er allemaal gaat gebeuren. Ja, maar nou ziet je niet alleen één mee bezig, want allebei ziet je ook apart nog met allerlei dingen bezig, drukke, bezige beetjes. Om alleen organiseren van evenementen, het begeleiden van artiesten, schrijven van teksten, noem maar op. Maar wat ik wel bijzonder vond, is dat je ook een eigen parfum hebt. Ja, dat vond ik zelf toen ook een heel erg leuk idee. Dat kreeg ik aangeboden. Of me gevraagd werd of ik het leuk vond om een eigen lijn van een parfum. Ja, dat was natuurlijk hartstikke leuk als zich dat gevraagd werd. Hè, want de beste vult zich echt een beetje in een diva. Ja. En toen heb ik mogen zelf samenstellen. Dus ik heb er van allerhande geuren, een eigen dameslijn en een eigen herenlijn. En ik moet heel eerlijk vertellen, de lui wat hem gekocht hebben, ze bestellen hem ook altijd weer na. Het is echt een geur die wat bij mij past, maar ook bij vele anderen past. Maar wat voor geur is het dan? Wat is Het nou is een typisch beetje Marleen? Coco Chanel, mag ik het zeggen? Coco Chanel, een beetje in de Mademoiselle, met een eigen geur. De hette eigenlijk wel gaat van weg. Ah, oké. Ja, lekker. Nou, eigenlijk moet het gewoon ruiken. Ja, ik vind hem heerlijk ruiken en vuilen met de smid. En de mannen ook, ja. Dus dat scheelt. Dat scheelt. Heb je hem ook, Johnny? Ja, ruik goed. Ja, kijk aan. Maar zelf ook, dat zit bij de Limburg Stoppers natuurlijk. Ja, klopt. Daar best wel druk mee. Maar dat is ook een eigen solo-carrière. Dus iets op een lager pitje gekomen, toch? Ja, het is, wie we met de toppers begonnen is dat een beetje op het lage pitje inderdaad gekomen. Ik kon het nu wel weer oppakken. Ik ben in het Limburgstalig begonnen. En nu gaan we het eigenlijk een beetje in het Duits-Oostenrijks gaan we het weer oppakken. Dus het gaat anders een andere draai eraan geven. Maar we werken heel eraan. Maar het is nog even wachten totdat het eigenlijk gans klaar is, het pleitje. Het zal ergens naar de carnaval zijn, denk ik. Want tot die tijd zijn we ontzettend druk met de Limburgse toppers. Ja. Nou, we zijn erg benieuwd. Ja. Maar daar hebben ze ook een eigen radioprogramma, hè? Ja, klopt. Op de zondagochtend nog wel, van 9 tot 10, op Radio Parkstad. Ja, er is nu een uurtje bijgekomen. Ik zit nu van 9 tot 11, omdat het een vrij populair programma is geworden. Omdat het gans in het teken staat van Limburg, Limburgse muziek, Limburgse gasten. Eigenlijk alles wat met Limburg te maken heeft, werd erin besproken. En, Ja, het programma heet ook gewoon Limburgs, hè? ja, klopt. Ja. Dus, Maar ja, er wordt inderdaad van alles besproken wat echt met Limburgse muziek te maken heeft. ja, klopt. En echt alle Limburgse muziek wordt ook gedraaid. Ja, alles wat nu uitkomt. Ik heb een contract samen met de platenmaatschappij. Alles wat bij Malzoen uitkomt, dat werd meteen gestuurd. En dan werden die gasten ook uitgenodigd in het programma. Ze komen van Weer tot Kerkroo, van Heerlen tot alle windstreken komen ze. Dus, Zo gebeurt dat. Absoluut. Door gans Limburg, toch? Hè? Ja. Nou, vergeet te vertellen, voorzien in je carrière. Ik moet hem toch een beetje helpen. Hè? Er komt dus van de muziek wat je gaat kiezen, en we toch gaat vergeten, de banden van de Zielertaler Schürzenjäger, Ja. die heeft er dus echt helemaal zelf. Die had er gekregen en daar gaat er dus zijn muziek op maken. En ik heb in de tekst mogen schrijven en dat werd dus ook weer een duet. En heel erg schoon. Kijk, hartstikke chic. Dus je zit nog volop bezig met nieuwe plannen en ontwikkelingen, wat we allemaal mogen gaan huren.
Nou, de carnaval zal dat opgenomen werden. En dan, dan hopen we dat we nog eens een keer te gast kunnen zien met het nieuwe duetje. Dus. Ja, absoluut. Maar gezegd Noord de carnaval. Maar ja, de carnaval komt natuurlijk ook nog aan. Ja, tuurlijk. Ja, we doen alles fijn op volgorde. We beginnen bij de 11e van de 11e helemaal een vastelavond. Dan komt Sinterklaas voorbij. Dan komt de kers. En dan oud en nieuw. En dan zitten we volop in de vastelavond. Nou, Marleen, ik ga zo vooral zonnige nummer zingen, hè? Ja, maar dat is een nummer van mijn... dat heb ik gekregen van mijn jubileum. En het wordt 10 jaar Marleen, 13 oktober. En dat hebben we allemaal mogen zien al op TV Limburg. En toen heb ik ook één nummer gepresenteerd met het LVK-nummer. Maar dat nummer laat ik u dadelijk luisteren. Ja, wat is voor zichzelf zo bijzonder aan het nummer dan? Welke van de twee? Het LVK-nummer of deze single? Nee, dat was geen zingen. Business Eerlijk. Business Eerlijk. Nou, Business Eerlijk is een nummer. Dit is de eerste keer dat ik voor mezelf eigenlijk het heb uitgezocht. Want normaal kreeg ik ze altijd aangedragen. Er wordt gezegd van... Hey, we hebben weer een heel erg leuk nummer voor dich. Dit moest je gewoon maken. En dit heb ik helemaal zelf gevonden. Nou, kijk aan. Ik ben benieuwd. Ga maar lekker alvast klaarstaan. Dan, Johnny G, ook bedankt voor het optreden. En sowieso natuurlijk alvast hele fijne kerstdagen allebei. Hetzelfde. Dan ga ik Toes nog even een prijs weggeven. De mensen Toes maken namelijk kans op een stylingadvies ter waarde van €199 van de Woonboulevard in Heerlen. Wat je daarvoor moet doen is even naar onze site gewoon www.tvl.nl en door naar onze lifestyle pagina. Daar vind je een button naar de Woonboulevard. En eigenlijk wist zich de rest allemaal vanzelf. Dus ga ik even naar onze site en misschien maak je dan wel kans op deze mooie prijs. Maar nou natuurlijk eerst weer een mooi optreden van Marleen. Business Eerlijk. Wat kan dan gebeuren? Ik ken dich
je natuurlijk altijd nog bieden Intratuin in Heerlen. En wie hier natuurlijk ook rondloopt, dat is onze Romeo. Nou, als je nou zo rondloopt door de Intratuin, dan zie je al die prachtige kerstbomen staan. En vaak zeggen mensen, Romeo, kan je niet bij mij thuis komen? Nou, dat kon. Je kon mij winnen. Ik kom bij jou thuis en dan zou ik die hele kerstboom gaan aankleden. En er was 1 prijswinnaar en daar ben ik ook geweest. Daar heb ik een prachtig mooie kerstboom gemaakt. En hoe ik dat heb gedaan en hoe die eruit zag, kan je zien in deze compilatie. De kerstboom die ik ga uitkiezen, dat wordt dit jaar geen echte. Ik ga voor een kunstkerstboom, want ik ga iets heel speciaals maken. Als je kijkt naar de kerstverlichting, dan zien we dat de clusterverlichting die hier hangt met heel veel lampjes en ledverlichting heel erg populair is. Maar ik wil wel meer nostalgie hebben, dus ik ga gewoon voor de kaarsverlichting. Nou, nu moeten we alleen nog de kerstversiering gaan uitzoeken. We hebben 5 verschillende thema's. Nou, eens even kijken welke we gaan kiezen. Het eerste thema is een heel gezellig en heel kleurrijk thema. Dat is een keuze. Het tweede thema is heel natuurlijk met wit en groen accenten. Het derde thema is wat moderner. Dat is wit met donkerblauw en koper accenten. Je kan natuurlijk ook kiezen voor een traditionele kerst. Maar ik kies voor de nostalgische en romantische kerst. Op dit moment zien we dat de trend echt weer is ouderwetse kerstballen terug in de boom. Nou, ik heb hier gekeken, wat vind ik nou mooi? Ik vind het roze mooi bij romantiek. Wat paarse accenten erbij. En dan zo'n oestertint. Dat geeft toch een beetje die landelijke sfeer eraan. Wil je nou echt romantisch maken? Dan vind ik het ook wel weer mooi om met dit soort rozen erin te gaan werken. En buiten heeft het gesneeuwd. Dan wil ik ook een beetje naar binnen gaan brengen. Ik wil binnen en buiten samenbrengen. Dus ik ga er ook wat sneeuw bij doen. Nou, wat wil je nog meer? Een besneeuwde kerstboom vol romantiek. Daar gaan we dan mee verrassen. Nou, dit is het huis waar de winnares woont en ze heet Lucienne. Dus kijken of ze thuis is. Goedemorgen! Hey, goedemorgen. Ik ben van de Intratuin en ik kom melden dat jij de kerstboom hebt gewonnen. Super! Ja? Super, heerlijk! Ik zal je gelijk voor. Ik ben Hoi, Romeo. ik ben Lucienne. En ik heb van allerlei spullen voor je meegenomen. Dus ik heb een hele bus. Jongens, kom maar met die spullen. Oeh, kom maar binnen. Zo, nou, ik heb eigenlijk volgens mij alles erin zitten wat ik in gedachten had. Je ziet, het is een hele romantische boom geworden met al die laagjes. En ook met die natuurlijke materialen erbij. Geeft toch een beetje die landelijke sfeer. Hoe vind je hem geworden? Super mooi, echt geweldig. Ja. Het enige wat ik nou nog mis, en dat zie je ook buiten, als het dan 's nachts gevroren heeft, krijg je een beetje frost overheen. Dus wat ik als laatste altijd nog heel even doe, is een klein beetje van die poedersneeuw. En die doe ik heel iets zo over de ballen en zo, zie je dat? Ja. Dan krijg je eigenlijk het effect hier als het frosten. Ga ervan genieten. Wij gaan er weer snel vandoor. Oké, hartelijk dank. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Ja, dit wel Limburg vandaag weer voor vandaag. Morgen zien we er weer, maar dan met Navenant Culinair live natuurlijk met Sef Tissen. Tot morgen. Partner van Limburg Vandaag is Intratuin.